laat zien dan. Eeuw, het Ibrahim, woi woi. Eeuw, echte mannen, woi woi. Positiviteit, woi woi. Activiteit, woi woi. Negativiteit, woi woi. Geen tijd voor, woi woi. In wegen door, woi woi. Brain Vlogs. Jawel, jawel, jawel mensen, hier zijn we weer. Ik ben Jamie. En ik ben Brian. En we gaan vandaag vloggen op het gemeentelijk gymnasium op de overdag. Oké, gymnasium, dat is geen grap, Jamie. Nee. En je doet zelf ook gymnasium? Ja. Oké, okay. Kun je zo goed leren dan? Ja, denk het wel. Ja? Ja. En ik vraag me af, wat heb jij nou voor je CITO doet school? Ik heb geen CITO gedaan. Niet? Nee, onze school die deed dat niet meer, dat was een IEP-toets. Oké. Okay. Ja, ik wist mijn niveau al, maar ja, dat is gewoon een toets. Eigenlijk ook voor je niveau, maar dat is eigenlijk om te kijken of je niveau van je CITO-toets kan verhogen. Maar bij ons deden we dan geen CITO, maar deden we een IEP-toets. Klinkt interessant. Ja. Maar ik ben vandaag uitgenodigd hier in Hilversum. Wat gaan we doen? Nou, we gaan kijken wat er allemaal gaat gebeuren op de open dag en hoe deze school in elkaar zit. Ik ga hem een beetje rondleiden en kijken hoe hij het vindt. In ieder geval mensen, abonneer op zijn kanaal, jouw kanaal. Ja. Jamie Plays. Jamie Plays en Brian Vlogs. En abonneer op onze kanaal. Maar voordat we dat gaan doen, let's go. Ja. We gaan die kant op. We gaan naar het bal heen, want daar gaan we zo te zien. Dan gaan we. Ja. Het is begonnen. Het is Frans. Je staat nu hier, niet daar, hè? Ja, nee. Ik kan ook niet zo goed komen. Ik dacht dat ik het niet kan. Ja. Mensen, wat gaat er gebeuren? Wat gaat er gebeuren? Ja, we gaan weg. Waar naartoe? Het zijn Neval, doe normaal en Neval. We zijn een vlog aan het maken voor deze prachtige school. En dan willen we eigenlijk aan kinderen laten zien hoe leuk deze school is. Ja. Toch? Ja. Ja, toch? Dankjewel. Dit is trouwens mijn vrouw Kerk, dat is trouwens persoonlijk. Oké. Okay. En die geven ook klassieke talen, daarom sta ik hier. Ik zou laten horen. Ja, van de oudheid. Ja. Ja. En hoe doen de kinderen het over het algemeen in de klas? Prima. Ja. Ja. Ja, ze komen ook omdat ze weten dat ze voor een mooi diploma gaan. En uiteindelijk is het wel hard werken. En over het algemeen wordt het wel leuk. Hoe lang doet u dit werk al? Oh, bijna 25 jaar. Met veel plezier. Met heel veel plezier. 25 jaar. En we gaan mee. Oh, we moeten naar boven. Let's go, go, go. Oké, okay, daar ben ik ook voor. Ik weet niet wat daar anders is. Daar zit het dikke geheim volgens mij. Echt? Ja. Wow, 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 go, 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 go. Dit is niet goed. Zo, we schrokken een beetje. Alles wat je van jezelf wil, moet je hier opzetten. Okay. En het moet gewoon kleurrijk zijn. En je krijgt het valt me voor. Direct al wat op, Jamie. Wat dan? YouTube. Even een vraag, hè. Stel je zou moeten kiezen. Een baan op kantoor of YouTube? YouTube. Staat dat echt op nummer 1? Nou, ik heb natuurlijk goede YouTuber worden, maar ik heb natuurlijk plan B. En dat wordt een universitair ingenieur. Universitair ingenieur. Oké. Okay. Maar wat is dat dan? Ja, moet ik uitleggen. Je kan het zien als een soort van technicus, maar je hebt verschillende wegen van een ingenieur. En ik weet nog niet precies welke ik ga kiezen, maar in vliegtuigen lijkt het wel beter. Permanent marketing lijkt het wel. Oh, eens.
Ja. Vind ik echt knap, vind ik echt oprecht, vind ik echt tof. Oké, we waren bij perspectief. Ja. Hier moest je een selfie maken en uitprinten, zeg maar. Nou, Jamie. Ja, mooie foto, hè. En hier, even kijken, hier ergens. Ah, nou Jamie, ik denk dat je beter bij YouTube kunt houden. Ja, En is dit voor jou? Ja, ja. Wow. Weet je waar ik benieuwd naar ben? Wat jij later wil worden? Dat weet ik echt helemaal niet. Gewoon totaal niet? Nee. Ja, de klas ben ik alleen. Wat zeg je? Ja, is dat zo? Ja. En iedereen verwacht maar dat je iets moet gaan kiezen. En wat is een beetje de kattenkwaad dat jij hier op school uit hebt? Tina. Brainvlogs. Waar zijn we nu? We zijn nu B13. B13. Wiskundelokaal. Oké. Maar dit is wel een instinker hoor. Het is niet echt wiskunde, maar leuk raadseltje. Oké. Hoeveel heb je? Hoeveel? 16, nee. Drie hoeken zie je. Nou, dat is toch makkelijk? 3, 6, 9, 10. Meer hoor. Echt? Nog meer? Nog ja? Best wel een stukje meer. Nog meer dan 6. Ja. Ik dacht ze wel behoorlijk uit. Ja, natuurlijk. Dat doen we allemaal op school hoor. Dat moeten we oppassen. Je weet hoe het uitgaat. Wat is het grootste getal dat je kunt maken als je 2 luciferstokjes verplaatst? Weet jij het antwoord? Ja. Oké. Okay. Oh, hey, wat zag ik? Zelf eerst gaan proberen. Dan houdt Jamie het even bij vloggen. Ja. Dan zwaar dan mijn kamer. Dat is toch zwaarder, hè? Ja, dat is een stukje zwaar. Oh, wacht. Deze. Hier zit. En deze hier zit. En deze hier zit. Oh nee, ik mag met 2. Ja. Kijk, je pakt deze en die zet je daar neer. Dan is dit een 1. 51.181. Ja. We moeten even hier een denkproces filmen, denk ik. Want dit gaat warm. Van deze en deze zitten we hier tussen en leggen. Dan heb je 5, 1, noem de cijfers maar van. 5, 181. Ja. Hey, jij. Super! In ieder geval, wij gaan ons nu verplaatsen naar... Denk theater. Ja, maar ja, nou, we gaan... Hey, Jim, wacht even. Ja. We springen er even naartoe. Oké, 3, 2, 1. We zijn er. Kijk, gek. Ja, ik wist niet dat het gymnasium aan theater deed. Maar kunnen wij niet wat acteren dan? Oké. Weet je wat we gaan doen? Nou? Is een mythe dat een hele mooie muzikant... Die speelt heel goed. En ja, even kort aangevat. Die speelt zo goed. En op een gegeven moment, als wij die zo slecht vonden, die ging dood. Dus we gingen naar de god van de onderwereld. Niet achterom zou kijken. En als jij nou even dat laat zien dat jij even zo het podium op komt. Schreeuw jij het nou mijn naam? Zo ik weet niet wat de naam was van die harp, van die man. Zeg maar Harpman. Oké. Okay. Harpman! Harpman! Nou. Zoiets? Ja, dat heb je goed gedaan. High five. De kamer van de conciërge. Wat mensen hier zeggen, maar hun horen ons niet. Echt? Ja. Ja, de deur zit open. Oh. Oh ja, en Jonathan, de conciërge, geeft ook gitaarles. Goeiedag. Goeiedag. Wij horen dat hij muziek kan spelen. Ik kan muziek spelen, ja. Ja. Mogen wij wat horen, heel kort? Ja, natuurlijk. Ik pak even de gitaar. Ik hoop dat het een beetje stemd is. Oké. Okay. Ja. Ik denk, we gaan het even testen. Iedereen heeft het over de conciërge. Ja. Het wordt een unieke conciërge wat dat betreft. Hier wel, ja. Het is een unieke school. En hier, ik heb een unieke rol. Want ik ben hier de hele dag. Elke dag. En stiekem geeft hij ook nog aan iemand een soort van les. Ja, soms val ik in bij muziek of Engels, als hij wel nodig is.
als het docent een beetje laat is of zo, dan val ik even in. En bent u een beetje streng? Ja, ook. Dat moet ook, natuurlijk. Ja, hè? Ja. Ik zag een paar keer, ik dacht gymnasium alleen maar. Maar ja. Er zitten een paar die willen best wel. Ja, nee, natuurlijk. Ja, dan heb je altijd. Gele kaarten hoorde ik en zo. Ja, gele kaarten. Waar is die waar je zo'n gele kaart? Gele kaarten. Gele kaarten. Gele kaarten. Oh, kijk. Gelukkig zijn ze nog niet op, dat is goed. Nee, dat is een hele goeie. Gaan we naar het hoofdgebouw? Ja, nou laten we naar het hoofdgebouw gaan. We noemen dat het hoofdgebouw en dit is het Balneum. Oké, 3, 2, 1, go! Dat is wel gek uit. Oké, wat gaan we doen? Wat doen wij hier? Ja, zullen we eens even een beetje laten zien hoe die gymzaal eruit ziet? Kan je een beetje gym of niet? Nou, nee, niet echt heel erg. Maar ik heb een aandoening bij mijn hart waardoor ik het niet echt waar? Vol kan houden. Oké, wat heb je? Volgens mij is het dat er een spier tegen een ader tegenkomt. En dan krijg ik een pijnsteken in mijn hart. Oké, okay. Ja. Wow. Maar betekent dat je dan nooit voluit kan sporten? Nou, ik heb wel gesport, maar die sport vond ik eigenlijk niet zo heel leuk. En ik heb wel gekeken naar sport, maar hockey en voetbal en zo, dat is allemaal te intensief. Dat kan ik niet doen. Ik hoef bijvoorbeeld hier op school ook een vliegtuig te testen. Mm-hmm. Dat kan ik niet volgen. Oké, maar dat is wel pittig. En hoe voel je daar dan onder? Nou, ja, het is al een tijdje geleden. Ik loop er eigenlijk al sinds mijn geboorte mee. En sinds volgens mij 2 jaar weten we nu wat er aan de hand was. Maar, neem niet weg, kunnen gymnasiumstudenten eigenlijk gym aan? Nou, we gaan eens even kijken. Jullie zitten hier allemaal op school? Ja. En wat wil jij laten worden? Ik wil kankerchirurg worden. Oké, dat is wel serieus. Maar dat komt volgens mij niet zomaar. Nee. Nee, mijn achterhoofd is mijn neef van kanker. Dus sindsdien wil ik kankerchirurg worden. Oké, en dat heeft een enorm impact op jou gehad. Ja. Maar ja, het was lastig. Maar daarom wil ik gewoon zoveel mogelijk mensen helpen. Niet dat te voelen wat ik heb gedaan. Ja. Ja, je zegt heb gevoel als je het leuk hebt. Ja, nog steeds. Ja. Het zit wel heel diep. Ja. Want waarom raakt het je zo? Nou ja, het is gewoon een K-ziekte. En ik wil niemand gewoon beginnen wat ik heb. Kijk, het is niet dat ik nu nog elke dag echt zit van oh, ik mis hem. En natuurlijk mis ik hem heel erg, maar het is. Ik wil sowieso ook iets met medicijnen doen. En dan om dit dan erbij te doen lijkt me wel. Echt een heel dankbaar beroep. Het is wel lastig, het is wel heel zwaar denk ik, maar ik zou tuurlijk, want er kunnen ook mensen overlijden als jij zijn diegene. Maar denk je dat je als je thuis komt, dat je dat naast je kan neerleggen en... Oh, ja, lekker. Ik denk het wel. Nou ja, het is natuurlijk wel lastig, maar het moet wel goed komen denk ik. Ik ben benieuwd. Ja. Voor de rest naar je zin? Oh. Jazeker. Ja? Hele leuke school. We hebben de leukste reizen, de leukste feesten. Dus, en wat voor reizen heb je ook een beetje gemaakt? Ik ben naar China geweest. Met school? Of gewoon... Ja, met school. Wow. Ja. Dat is wel uniek. Ja, dat is gaaf, hè? Ja, dat is echt gaaf. Serieus, dat is echt gaaf. Ja. Nou, fijn om je te leren kennen. Ja. Heel veel succes. Ja, dankjewel. En wie weet komen we jou over, wat is het? 10 jaartjes? Ja, misschien wel. Succes. Oké. Brian Vlogs. We staan hiernaast, Christopher. Ja. En ik zie mentorassistent. Klopt. Maar wat is dat dan precies? Nou, ik heb mezelf in de buren opgegeven, samen met 70 andere leerlingen of zo, om een mentorassistent te worden. Dat houdt in dat je een eerste klas gaat begeleiden, zoals met deze jongeman hier. Met hun keuzes in de eerste klas. Oké, okay, dus jij maakt ze een beetje een soort van wegwijzer. Precies, ik help ze mee met de keuzes die ze moeten maken. En zijn er bepaalde momenten waarvan jij denkt, hey, dat vond ik nou echt een heel goed of leuk moment? Toen ik hem zijn tips kon geven over hoe je bepaalde vakken moest aanpakken. Weet je wel, wiskunde moet je anders aanpakken dan bijvoorbeeld Frans of Duits. Dus ik had toen wel het idee dat ik echt ze kon meehelpen als het ware. En dat vind ik ook wel leuk om de nieuwe generatie hem mee te kunnen helpen met de keuzes die ze hier maken. En je kent deze jongeman ook? Ja, dat is hem Jamie, hè? Uit 1A, dat is een mentorklas. En wat kun je over Jamie vertellen? Oh, hij is een totaal een leuke jongen. Punt. Precies. Nou, ik zie hier twee knappe heren. Bent u nou een strenge leraar of een vriendelijke leraar? Of een rechtvaardige leraar?
Ik ben helemaal geen leraar. Oh, ik ben de rector. Oké, en wat moet de rector precies doen? Wat is wat moet de rector doen? Die moet zorgen dat er genoeg centjes zijn, dat er leerlingen komen, dat de leraren tevreden zijn. Dat de zaak goed loopt. Oké, en wat maakt deze school nou zo mooi en zo goed? Ik denk wel de leerlingen en de docenten, die zijn wel heel bijzonder. Ja, en naast die staat? Ahmed Abdi, schaduwrector. Natuurlijk, oké. Gepromoveerd, hè? En je kent deze heren ook? U niet. Nee. Jamie, ja. Wat vond je net? Ja? Ja, ik moet je heel eerlijk zeggen, ik vond het ook echt top. Ja, ik had een bepaalde indruk over deze school en het zag er wel gezellig uit, maar ik wist nog niet hoe het was. Oh, moet je denken. Ja, dat dacht ik echt. En jullie zijn ook een beetje studiebollen, of jullie? Ja. De school zijn ook een beetje, zijn natuurlijk slimme gasten. Is wel zo, maar. Maar er zit echt heel veel humor, muzikaal, theatraal, sportief, gezellig. De conciërge die in één keer zijn gitaar in één keer staat te spelen, weet je wel. Kortom, ik vind het echt een topschool. En ik wil jou oprecht bedanken voor jouw tijd en energie. Want zonder jou dan was het waarschijnlijk niet gelukt allemaal. Dus mensen, ja, met alle liefde. En dus mensen, vergeet vooral niet, link in de beschrijving, volg deze jongeman. Wij wensen iedereen een hele mooie, fijne, prettige, chille, ontspannen, geweldige dag verder. Ja. Vanuit gemeente gymnasium Hilversum, alleen maar liefde. Activiteit, oei oei. Negativiteit, oei oei. Geen tijd voor, oei oei. In wegen door, oei oei.